Bergen, Egmond en Schorrel. Dit is TV 80. Welkom kijkers van RTV 80. Waar zijn we nu weer beland? We zijn in Sint Pancras bij buurthuis De Gijst. En daar is een hobbymarkt. Daarnaast is er een kofferbakmarkt. Daar gaan we ook nog kijken. Er is wel genoeg te zien. Dus laten we eerst eens even naar binnen gaan, naar de hobbymarkt. Nou, we beginnen meteen al goed. Bij de keramiek staan we. Ik heb helemaal geen verstand van keramiek. U maakt keramiek dus? Ja, ik maak keramiek en dat is van klei. En klei gaat in de oven en er wordt 1060 graden gebakken. Dat heet beschuigebakken en daarna gaat het nog een keer in de oven. Dan krijg je glazuur erop, dus gaat twee keer in de oven. En dan krijg je dit resultaat. En dit is mijn product, zeg maar, de lichtbollen. Lichtbollen met bloemetjes of wat anders erop, wat de mensen zelf willen. Het ziet er heel mooi uit en vooral als het donker wordt, is het heel sfeervol natuurlijk. Over het algemeen, Kim, lekker mee naar buiten nemen. Het kaarsje blijft altijd branden. Het moet een fantastisch hobby zijn. Ben je daar lang mee bezig? Ik ben nu 5 jaar in totaal bezig. Na mijn beroertes ben ik hiermee begonnen. En dit is mijn handtherapie en mijn ontspanning geworden. Ja. Dat is toch geweldig? Dat is hartstikke goed. En het ziet er ook allemaal fantastisch uit. Het ziet er gewoon heel mooi uit. Ik vind het een geweldig verhaal. U staat hier natuurlijk ook niet voor niks, want u wilt deze vibe overbrengen op anderen waarschijnlijk? Ja. Ja, ik vind het heel leuk om het uit te leggen wat ik doe en hoe het gaat. En ik heb geen geheimen erover. Nee. Dus ik vind het heel leuk om te doen. Maar het is misschien ook leuk om met een groep dat gewoon samen te doen, toch? Ja, ik volg wel nog af en toe een lesje. Maar dan, weet je, dan geef ik zelf ook al van, je kan beter zo doen of zo doen. Dus ja, ik geef ook nog workshops. Ik vind het geweldig. Ik wens u heel veel succes. Met wie heb ik het genoegen? Paula. Dag Paula. Creatief paaltje. Creatief paaltje, zoals je jezelf noemt. Het is een enorme hoeveelheid hobby's bij elkaar. Maar jij hebt weer een hele aparte hobby, denk ik. En volgens mij moet je daar heel veel geduld voor hebben, als ik dat zo zie. Nou, ze hangen eigenlijk allemaal met elkaar samen. Je kunt alle producten wat je hier gebruikt, kan je met elkaar vermengen. Dus of het nou scrapboeken is, of kaarten, of art journal. Je kan alles met elkaar vermengen eigenlijk. Ja, want wat is jouw hobby? Hoe noem je dat? Creatief met papier. Oh, dat is inderdaad een heel algemeen begrip natuurlijk, ja. Creatief met papier. En wat doe je het meeste? Art journal en kaarten maken. Oké, wenskaarten en dus voor de kerst en verjaardagen. Ja. En daar ben je wel even mee bezig met zo'n kaart, of niet? Gemiddeld 2 uur. 2 uur per kaart? Ja. Dat zijn dure kaarten. Verkoop je die ook? Ja. Hoeveel gaan ze dan weg? Want dan ben ik wel benieuwd. Mijn uurtarief is €50, dus er wordt €100 voor een kaart. Nou, nee. Gemiddeld €2 tot €2,50 per kaart. Nee, maar het ontspant waarschijnlijk ook. Ja, als ik het een week niet kan doen, word ik chagrijnig. Even grof gezegd, ja. Waar komt het vandaan? Hoe is het ontstaan om dit te gaan doen? Nou, ik had eerst poppenhuis en miniaturen gedaan en op een gegeven moment was ik er helemaal klaar mee. En toen kwam ik in contact met iemand die 3D-kaarten maakte. Dat heb ik dus meer uitgebreid. En later met scrappen, dus fotoboeken maken op een leuke manier. En ja, zo langzamerhand kom je in die wereld terecht. Dan kom je meer dingen tegen. Het scrap is heel populair geweest. Is dat nog steeds populair? Ja, het wordt steeds weer meer populair. Het is even een dip gehad, maar later... Voor trouwalbums, hè? Ik weet nog dat ik van een buurvrouw heb een trouwalbum gekregen. Die ook al scrappend. Dat is fantastisch om dat natuurlijk cadeau te krijgen. Ik heb er eentje voor mijn zoon gemaakt, van 0 tot en met 13. Ja. Dus ja. Je bent er helemaal vol van, zie ik. Het is goed om te zien. Ja, het is mijn passie. Ja. Ja. Wat vind je van deze hobbymarkt? Gezellig. Ja, je leert allemaal mensen kennen en dat soort dingen. En ook die andere hobby's hebben. Want is dit de eerste keer of is dit dat dit gehouden wordt hier? Ja? Ja. Op jouw initiatief? Nee, we kwamen tegen op internet. Dus, ja. Hey, ik wens je heel veel succes. Wat hoop je te bereiken op deze markt? Meer, gewoon leuk bekendheid. En, bekendheid te geven? Ja, en meer volgers te krijgen op mijn Instagram-account en mijn YouTube. En gewoon leuk. Ja. Ik wens je heel veel succes en heel veel plezier. Met wie heb ik het genoegen? Jan Thiebout. Uit Sint Pancras. Wat een geweldige markt. Ja, die Gijst is 40-jarig bestaan. Dat is ontzettend leuk hier dat ze dat organiseren.
Het is vanwege het 40-jarig bestaan. Ja, dus dat. Deze markt met de kofferbakken, verkoop buiten. Ja. Het is ook het buurthuis eigenlijk van Sint-Pantekras. Daar zijn we ook zeer tevreden mee, met de Gijst. Maar er zijn veel activiteiten hier altijd in de Gijst. Sint-Pantekras bruist. Ja, dat kan je wel rustig stellen. Hoe lang schil je al? Nou, een jaar of 10. Sinds ik gestopt ben met werken, denk ik, ga schilderen. Ik had vroeger toen ik jong was ook al gedaan. Ja, dan ga je werken, je krijgt kinderen en zo. Toen had ik geen tijd meer. En ik heb het weer opgepakt. Ja. Heel verstandig, want je kunt daar ook je ziel in kwijt, toch? Ja, zeker wel. Ja, ja, want ik fiets veel door Nederland, maak ik foto's van mooie plekken. En dan neem ik mee naar huis. En dat is eigenlijk mijn trigger om schilderijen te maken. En dan gebruik ik de foto's meer voor de compositie. Dat het alles een beetje klopt. En ik ga zelf met kleuren aan de gang. En ik schilder er wat bij, ik haal er wat af. Maar het is niet zo dat u zelfs met uw paletje gewoon lekker op de fiets of en ergens gaat zitten? En, Nee, dan alle spullen meenemen en dan ergens gaan zitten. Nee. En allemaal mensen om je heen. Nee, daar heb ik helemaal geen zin in. Nee. Ik zag laatst iemand bij de bollenvelden. Oh ja, ongetwijfeld. Ja, het is ook prachtig, bollenvelden. Het zijn natuurlijk allemaal onwerkelijke kleuren in het Nederlands landschap, maar het is prachtig om te zien. Ja. Ik zie een hele prachtige modelboot. Die heeft u ook gemaakt? Die heb ik niet gemaakt, die heb ik overgenomen. Het is ook een heel bouwpakket. En dat is echt het fijne motoriek. En dat vind ik vreselijk moeilijk. Ik heb wel de elektronica ingebouwd. En dat hij echt kan varen. Ik kan hier op de veert mee varen. En mijn kleinzoon die vindt het prachtig. Daarom heeft hij hem ook hier neergezet. Ja, dat klopt, ja. Ja, het is ook een hobbymarkt. Dus het is leuk om te laten zien, die boot. Hobby's zijn belangrijk, toch? Ja, hobby's zijn belangrijk. Ja, zeker als je zegt van ik stop met werken en zo. Ja. En dan kan je dingen doen die je echt prettig vindt, leuk vindt, waardoor je ook je wordt gestimuleerd. Hè. In uw werkzame leven en met de gezinnen zo, dat was moeilijk. Dat is wel moeilijk, ja. Zeker als je veel werkt en zo, dan dat lukt wel. Wat hoopt u te bereiken met deze markt? Dat u mensen aanspoort om ook te gaan schilderen of uw schilderij te kopen? Nou, eigenlijk om mijn schilderijen te laten zien, niet om te verkopen hier, maar omdat ook mensen te ontmoeten uit Sint-Pantekras, dat vind ik leuk. Ik wens u heel veel plezier vandaag nog. Ja, we zijn hier getuige van hoe live een zeepketting wordt gemaakt. Door dit meisje, mag ik jouw naam? Jasmijn. Jasmijn, sorry. Jasmijn. En jij gaat nu een zeepketting voor ons maken? Ja. Ja. En dan gaat je moeder uitleggen hoe je dat doet, toch? Ja. Kunt u daar wat commentaar bij geven? We gaan beginnen met een knoopje in het draadje. En dan mag je beginnen met een kraaltje eraan te zetten. Dat is een kraalje. Nou, dan ga je verder met een zeepje eraan. Denk erom dat je hem niet laat vallen, want dan is je zeep of je kraal kapot. Dat je het wel heel goed doet trouwens. Ja. Ik kan het niet. Ik kan het u ook leren. En dan mag je straks, als je hem af hebt, je ketting, laat hem liggen voordat hij valt. Mag je er ook nog een roosje aan vastmaken om hem af te werken of met lintjes of wat je leuk vindt. Als je hem niet door het draadje, niet door het kraaltje krijgt, moet je hem draaien. Kijk, je hebt hier ook nog van die mooie paarsen. Kijk eens. Kijk, het gaat al hartstikke goed. Aan de bovenkant moet je een stukje overlaten. Dan maken we er een lusje in, zodat je hem op kan hangen. Jasmijn, nu kun je hem af gaan werken met een paar grote kralen aan de bovenkant. Draaien, zien hoe het gaat. Heb je hem? Ja. Ja. Dan heb je al meteen een grote ketting, of niet? Ja, zeker. Maar ja, je kan hem zo groot maken als je zelf wil. En dat is ontzettend leuk, want je geeft iedereen dezelfde materialen en er komt altijd wat anders uit. En helemaal met kinderen, dat is af en toe heel grappig. Die hebben alleen maar kralen en er zit er één zeepje tussen. Daar zijn ze dan helemaal blij mee. Nou, en dat was hem. Even de onderkant nog. Alsjeblieft, het eindresultaat. Wauw.
En dit is dan een grote ketting. Die is, kost 5 euro. Ja, wil je die als voorbeeld hebben of mag ik hem kopen? Ja, want ik vind hem zo mooi, ik wil hem kopen. Als hij stoffig wordt of hij geurt niet meer, kan hij gewoon met koud water afgespoeld worden. Op kamertemperatuur laten drogen en dan is hij weer helemaal goed. Ik ben er heel blij mee. Dank jullie wel. Graag gedaan. Veel plezier nog. Tot zover het verslag van de hobbymarkt in de Gijst in Sint Pancras. Werkt heel erg aanstekelijk en er zijn zoveel hobby's. Mocht je een hobby zoeken, dan kun je hier terecht. Bergen, Egmond en Schorrel. Dit is TV 80.